In de nacht van vrijdag op zaterdag is in de Schiedamse Nieuwe Haven een voormalig woonark gezonken. Waarschijnlijk heeft de afsluiter het begeven door het ijs van de afgelopen week. Daardoor kon het pleziervaartuig, de Jeroen Willem, vol met water stromen. Er was niemand aan boord van het schip dat afgelopen tijd flink onder handen was genomen en eigenlijk naar Engeland zou verhuizen. Daar wordt nu ook de eigenaar opgespoord. Het schip was nog niet van interieur voorzien. De Hasselter Aak, die stamt uit begin vorige eeuw, zal naar alle waarschijnlijkheid weer opgeknapt gaan worden. Dinsdag zal men de aanvang gaan maken met de berging.